Jy, kom baby. Ek sta op langs die bakkie. Spyker! Nee man, dis te vroeg. Het was maar net 'n maagkram, baby. Oh, Ja, toch is zo'n leibe. nee man. Ek tog nie slaap nog. Aangezien die baba niet weer van slaapie. Slaap ik ook, maar met één oog op en aan één toe. Wel, en nou kan jy relax, baby. Die kind se ticket is eers geboek vir volgende week en maandag. Ik zeg maar net, baby. En zij weet wat ze zeggen. Stay ready, so you don't have to get ready. Wie sê so? Dink is die Bijbel of Mandela of iets. Maar dat is die waarheid. En ik, play ready. Okay, Mr. Stay Ready. So ek 'n bietjie koffie. Nee, dank je. Is fijn, baby. Okay. Aina! Marina, bel ambulance! Spijker, bel ambulance! Bel ambulance! Salvia! Bel voor Duamini! Marina, is je right? Ek is fyn. Huh? Ek maak hier niks, dis die baba nie, is maar net my hand wat gebrand het. Zo, ik nog, ik kan komen. Hey. Goedemorgen. Hallo, mijn zuster. Ach, wat, ze gaan maar aan. Ja, je weet, ik survive, maar baat die mensen klaar niet allemaal klaar te veel problemen. En ik hoef zeker de vrouw gaan met jou niet. You must living the life day, up there. Ja. Amanda, wat raar zo? Hoe is de wijd breiter? Alright. Hoor je van wanneer was dat loofshedding in andere landen waar je zo travel? Het je niet land? Wie is het land? Zet af. Mijn vader, dat is niets voor mij. Welkom, welkom, mijn zuster. Waar naartoe op pad? Bij wie zij is? Mij is. Wow, draai om. Amanda, wacht. Ik wil veel zijn, zuster. Wie ik bij lief voor ons lijkt om nu te zien bij mij is te heen. Maar eindelijk kan je niet komen. Hier is ook loofzetting bij ons. En attractie voor mijn oor af. Hey! Zo, gasten. Morgen, auntie. Oh, spijker voor de tweede keer. Of je vergeet hem, is geslapen. Sorry, auntie. Excitement is een ander ding, jong, auntie. Waarvoor je zo excitement? Auntie, die kind kan enige tijd in die wereld aankomen. En ik kan niet helpen met excitement te houden, nie, auntie. Nou, spijker daar waar je excitement nou het. Hou het net daar. Koester dat excitement. Leef dit. Dat verdwijnt bij je vannacht. Vaar van goed zo beginnen heel zonder punt of kommas. Als uitroeptekens die nacht. Nee! Nee, daarvoor zou papa gereed wees, auntie. Kom aan, papa. Ik is blij, die is gereed, man. Hij blij. Hoe hoor je gepraat van papa? Wie is een bakje reed je zo zonder licentie wat voor mij staan? Oh nee, dat is mijn pa's bakje, auntie. Jouw pa's bakje, alright. Ik heb zoiets gehoord, ja. Ik moet zeggen, ik maak het zeker. Het was eigenlijk een hele tijd bij zijn broer, Uncle Boetie aan Bloemfontein, auntie. En doe kom je bakje toe hier zo? Hij is met die bus hier op, auntie, om het te gaan halen. Spijker, wil jij van mij zeggen? Die ding waar die voor mijn hek staan. Het alipad gereden uit Vrijstaat Bloemfontein. Ja, auntie. Auntie, hij wordt bakkie. Hij pakt race me nog zacht op die pad, auntie. Wel eens bij je hard om te gloeien en hard op mijn oor. Pak het bestel wel eens. Die is niet bakkie, ligt je bij lelijk. Doe het voor mij alsjeblieft, hoor. Oké, als het recht zo, auntie. Ik maak zo. Maar auntie, is Marina hier binnen? Ze is binnen weer, waar je reiken. Marina in een uitsluit toilet die hele tijd moet gaan pie. Ik is bang hij baba zo met geboorte. Wie weet, auntie? Dalk is hij een optie. Ik heb zomaar geweten dat hij meisje gaan naar sportsvrouw weer. Zo schedelijk klos. Oh, die zwemmen, hoe ze zwemmen bij je goed hoor. Die zwemmen bij je. Zie, auntie. Maar hoe weet jij die nou gaan een goede sportvrouw wees? Auntie, alsof dat of een bezigheidsvrouw. Maar nou is ik planloos, jong. Ja, dat is misschien nog een plan. En dat is een keer rechterplan onder vrouwen. Die behoorlijke inne. Hoe bedoel je, auntie? Recht trouw. Huh? Je hebt recht gehoord? Recht trouw. Spreek je geweten? Wanneer een vrouw een succesvolle man trouw met een very wealthy income,
Hoef sy nie 'n vinger te lig vir 'n dag om ooit te werk nie. Jo, ik heb nog eens zwaar aan gedenken, jong. Maar heeft het van Auntie gewerkt? Lyk dit vir so 'n hiding wat daar binne lê. Oh ja, sorry, Auntie. Ons right. Ek het die lewe gekies. Hoor ek is wel baie geïnteresseerd in jou storie. Nou die dag toe jy nou rugby maar dit gaan 'n seun wees, rugby. Maar nou jy fyn met 'n meisie gaan wees. Ik raai zomaar maar net, Auntie. Eindelijk hou ik al 2 opties op. Maar eindelijk maak het nou weer bij een zaak voor mij niet. Wat zaak maak? Is dat ik niet te blij is dat ik en Marina ouders gaan worden, Auntie. Dat is 'n spyker, man. Wie sulke dinge praat, dan kry jy in my hart. Sulke regte dinge. Ek het van die begin af wat jy en Marina laat verstaan, die belangrikste is dat julle ouers gaan raak en julle moet dit waardeer. En ek moet vir jou sê, spyker, jy lyk baie goed alreeds. Dankie. Kyk, jy lyk soos 'n hele ouer. Jy sit hier, lyk so dominee sonder 'n gemeente. En lyk so mekaar as julle familie. Ja, Auntie. Maar zo zullen ze, Auntie. Om een ouder te wees is een blessing. En soms 'n hofsaak. Hoe bedoel je, Auntie? As comedy kan jy nie grappe nie. Maar eintlik is 'n hofsaak sometimes as 'n moontlikheid. Spyker, ek moet baie eerlik wees. Jy gaan ouers raak, hoe van die waarheid van my af. Hierdie kinders raak so vinnig groot, Spyker. Een oomblik moet jy leer hoe om te praat. En die volgende oomblik moet jy leer hoe om nie terug te praat nie. Yes, Auntie, praat nog als die waarheid nou. Maar dat is mos verkeerd van een kind in de eerste plek om met hun ouders moest terug te praten. Presies, en hulle is bewus daarvan. Gelukkig het my kinders weer daarse ding soos consequences. Ja, consequences. 'n Goeie choke en jy slaap vir 7 minute. Jo, Auntie, is zoiets even legal? Is dit even legal? Hoor eens, Spyker, laat ek nou vir jou een ding sê. As hierdie Sari jou in die lewe bring by birth, né? Dan is enigiets moontlik. Hou goed vas. Amanda, jy kan kom. Kom net, bring jou eie kos aan. Oh, hi, goeiemôre, mevrou Dominee. Hoe gaan dit nou? God seën, ja. Maar jy daar een bitter hard gefocust, né? Hey, hoe alles daarmee, Chomi? Ik zei even, Joe, als ik die volgende winnaar van die 500 rand is, als mijn naam niet Sylvia Jansen nie. Hoor je nou niet Sylvia Jansen dat Sarah Williams voor jou zei? In die game is jouw naam niks met matters te doen. Nie. Wat je daar nodig voor je competitie is common sense en focus. Nou, wie zegt die focus en common sense? Nee, ik heb jou al bij gezien focus. In common sense? Ik heb jou al bij gezien focus. Sarah Williams, ik wil weer dan je het common sense. Huh? Wat? Ja. Wacht, hoor je. Hoe ver die bekleier komt van die koppenmannetje in jouw zin toegestaan? Wat? Dat? Nee, dat is lang al zo klaar. Maar weet jij, Sarah, ik wil voor jou zeggen, ik like die koppenklong niks. Hij is bittermoedswillig. Alright, Jezus zei. Maar nou, je me zo aan, kijk, Sarah. Nee, is niks. Sarah? Ik zei anders niks. Sarah, praat ik, wie wil iets zeggen? Ik heb bij hem te zeggen. Nou, praat. Ik heb bij hem te zeggen, maar om te beginnen Sylvia, wil ik het zeggen, is een goede dag. Want voor één stemmig en jij samen iets. Ik lijk voor kop ook niks, jij is bij moet verlachen. Maar kan ons voor je vader eerlijk wees en erkennen geven aan het feit dat jou kind ook je angel is. Hij is net zo in die pad. Ik stem 100% met jou samen. Huh? En nou? Sylvia is altijd weet, jij wil niks van jou kind weten, maar nou stem je samen mee. Sarah, hoe ik weer 3 keer moet willen. En ik praat elke dag met klongerij manieren, dat is geen wat ik kan doen. Niet. Hoe ver die paraat je al gebracht? Denk je niet tijd om iets te doen? Niet? Iets zoals wat? Ik weet niet, je nog iets? Klap, schop, choke, uitzet. Ai, nee, Sarah. Dat is mijn bloed van dat je apparaat. Hoe kan ik dat doen? Geen ouder doen het aan zijn chant is mishandeling. Sylvia, misschien moet jij zo'n interviewtje reël met mijn kinders. Net een beetje van het verstaan hoe hulle groot geraakt in die leven. Nou, hoe heet hulle groot geraakt? Ik kan het nog niet noemen, dingen wat mij nou nog kan tronk toe gaan. Maar wat ik kan zeggen, Sylvia, hulle dierlessen geleerd in die leven. Hoe komt dan jij praten goed om mijn kinders zien? Nee, ik zal niet weten. Ik het maar het dan je waar niet. Oh no, daar wat je fout maakt, Sylvia.
Net ouers met probleemkinders praat permanent oor hulle kinders. Wow. My kinders se sukses is doing the talking in life. Nee, maar dan sê ek bitter bly vir jou kinders se sukses in die lewe, maar dit beteken nie jy moet op ander mense kloeg neersien nie. Op wie sien ek neer? Sag ek doe terug heel, jy sien neer op mense, jy sien neer op enige een, jy is baie judgerig. Daai manier lyk ek niks van jou nie. Hey! So met ander woorde wat jy wil sê is, ek sien neer op jou slang, skilpad, bollieken wat daar onder lê. Jy maak 'n fout, meisie. Ek kan nie so hoog afkyk hier hoogte vrees. I'm up there in life. Jy maak 'n fout. Met jy maak wil jy eventjie kwaad. Wanneer maak ek as fijn, skat? Nou ja, Dankie, nou ja. mijn vriend Hora. Maar ek sê jou nou sal wees die laaste keer dat ek hier gaan praat. Jy moet dringend 'n plan maak met die kind van jou. Eintlik is daar nog 'n ander opsie. Wat's dit, Sari? Niks erg. Al wat jy hoef te doen is gaan weg vir so 2 dae. Los hom aan my sorg. En dan? Ja, weet. Jy terugkom as jy ander mens. Wie Hey! weet, dalk is die dorpse burgemeester of se dominee. Die Sari, te maar zo rijdt. Los jy maar om. Sal sy lewe Maar kijk, verander. worry, vriend Hora. Jy sê vir my is voor heel doel lei en useless die jong klomp by jou nie huis is. Maar gaan net ek is na die mal klinken van jou. Sprinkling die Wendy, dat die stof net zo hoog staan, die rijdt de blank net zo. Wat gaan aan? As van gesig koop. Gezag qua bij wie? By die ma. Bij zijn ma. Ja. Nee, Sari, een mens kan je zo ver gezag kopen. Jij zelfs in de toerist. Sy is nog heel die te toerist, maar die is maar nou terug in Zuid-Afrika. Oeh. Ja. Op pad naar my huis om te kom kuier nog Hey, eens. waar hier? Ja. Vader! Nou het ek aan alles gehoor in die leven. Sari kreeg voor de eerste maal keiermensen. Hai? Wie sê jou is die eerste mal? Ik weet, Sari, van ik jou ken, was je me nog geen keiermensen niet. Jy ken my gaat so lank. Jy dink jy ken my lank. Dat weet ik ook. Maar kom maar, je zegt gewoon één ding samen. Jij lijkt je eigenlijk mensen niet. Zo dat is ook om hier niet mensen komen. Keier bij jou is. Maar toch is jy nog elke dag by my. Ach, Tommy, gelukkig dat hij thuis wordt, man. Ik weet onder hij harde veel. Als hij eindelijk een mooi wit zachte schaapje. Jy moet nie verbaas wees eendag wanneer die skaap besluit om jou met die duf te slaan. Relax toch, Sari. Jou goed net zo. In elk geval, vriend Dora. Oei. Wat kom maar hij toeristen te gaan van jou nou hier? Moet naar klompen sugar daddies. Sy sê om te kom kuier en Marina te ondersteun. Marina, wat maak je Marina dan? Sal die kind is op die paal. En enige kind op 'n paal soek 'n ma vir ondersteuning. Die die altijd die Sari. Weet je wat, mijn ma was nog nooit daarom een 3 keer zijn geboorte niet. En jou ma seker so dankbaar hou. Anja, die Sari, nou ga je daarom bitter ver. Hou alsjeblieft mijn oorleden maar hier toe. Ja, nee man, als je mooi Hey weet doen. Sylvia, as jou ma oorlede. Ja, klom jaren al. Ek het tegen weet my vriend Dora man. Sylvia, my innige convenience vir jou en jou familie, my sal rus in Het is nou te laat, maar zeker al right, dank je. Zolang je het onthoudt om dat nooit weer te doen. Jij brengt nooit ooit weer mij oorleden maar een inner gesprek van ik en jij niet. Want Sari, weet je hoe kom? Jij lijkt je mee, moet zaken praat waar jij niet van nou niet. Nee, waar? Wat is zaken? Praat je van praat? Wat is zaken? Geen doe niet zo vrije. Hey, worry. Nou ja. Laat ek jou sommer nou sê. Eerstens, wat is ek in dominee gebeur het, Sylvia? Hoe het was verkeerd. Het was 'n groot fout geweest, Sylvia. En het sal nooit weer gebeur. En ten tweedens, daai dag, ek was in myself geweest. Oh, ek het 'n kopseer gehad, Sylvia. En toe ek in die kamer kom, toe vat ek twee van my man se pille. Oh, ek was in myself geweest, Sylvia, ek het 'n kopseer gehad. Vriend Dora, los gewoon die kopseer. Je zou al 5 keer gezegd met die kopseer. Wat die pillen moet jij niet doen, is een vrije reden doen. Dat is wat ik wil weten. Oh, ek het 'n kopseer gehad, Sylvia. En toe ek in die kamer aankom, toe vat ek mos maar die pille om beter te wil voel. Maar ja, dit het my baie confusing gehad. Oh, ek het 'n kopseer gehad, Maar Sylvia. mijn vriend Dora, Jace, moet zeggen, ik geloof jou. Ja, maar het zal nooit ooit weer gebeuren. Alright, mijn ja. vriend Dora. Ja, loop. Je Ja. gaat mij alweer kopseer. Kijk, je doet ook kopseer redden. Los je man zijn pillen iets voor ik doen, die komt krijgen zo. Ja! Loop. Maak er mij die op. Voor basis, dan komt je krijg ook geen money.
Sien jy, ek wil gesê, as baie beter as met dat binne talent te sit. Ja, Cedric. Maar ons is mos nog nooit pelle dat ek saam met jou wou game speel het. En nou, En nou wat? so spelen. Ja. Cedric is my broer en alles, maar ek dink nie ons sal ooit pelle kan wees nie. Oh, nee, wie sê, dat is nie moeilijk. Ek sê so. Cedric, ek is lief vir jou en alles, nee. Jy weet het. Maar ek dink net jy is funny. Weet je, nee. Een mens wat denkt van je bepalers, zal je bij hem meer nice wees. Not in my lifetime. En wat het my op die paal wees te doen met my menslikheid, hè? Ik weet niet. Al wat ik weet is, vrouwen moeten zijn emotions veranderen als ze zwanger is. Mira, jy's reg, Boeta. Jy's reg. Ons raak meer aggressief en mean, so jy kan actually bly wees dat ek nog nie die game control binne in jou gat opgedruk het. Hey, watch it. So net. Yes, yes. Hey baby. Hallo. Oh, yes, coolness. Oh, hoe lyk dit jou kant? Nou, cool en kalm soos 'n daggawalle aan jou kant. Nice, soos jy kan sien, mos. Pregnant and ready to be a daddy. Nou, bro, zijn nog relax. Maar zo dan jij op je paal. Wel, eindelijk was ik moes. Ag please, moenie love wees, baby. Het zijn nog alright, baby. Ja, maar ek dink ek gaan nog bietjie weer gaan lê. Oké, ik sukkel nog al die pad om te slapen, joh. Hoe komt dan? Weet jy dan nie? Hy staan op standby vir my kraam. Ja, nee, dat is wat hulle sê, mos. Stay ready, so you don't have to get ready. Hoe is hij? Hij is aan mijn motto ook. Zie je dat? Kan ek nog gaan lê wanneer julle motto klaar is? Twee kom ons maats. Niemand aan jou vast. En nou, maak je game klaar, want ze verloren je hele tijd al. Ag, Cedric, jy weet die enigste rede hoekom jy goed is in die game is omdat dit alles wat jy in bezel sit en doen bedags. Je weet wat hulle sê. Practice makes perfect. Wag, laat ek liewer gaan lê voordat jy weer 'n motivational speaker verander. Nee, laat maar. Oké. Sorry, bra. Mensen denken vrouwmensen wat op je palen zal bij een nicer wees, nee? Precies zo. Spyker! Ja, kom, baby. Ai, kom aan! Kom her. Ja, kom aan. Doei. Hallo, is ek by die regte huis? Amanda Williams! Hier staan sy in the flesh. My sister! Jou vader! Kijk van jou! Amanda, van laat ons elkaar gezien, mijn zuster. Fie, jy weet mos ek is die een met die memory. Dis presies 3 jaar en 7 maande gelede. Wara, nog steeds like een elefant. Ja. Met die memory. Mijn zuster, lekker om te zien. Kom, sy is ek bij moeg van al die vliegtuigen. Ek kry net gou my phone. Alright, Marina! Sy is op die paal, sy loop baie stadig. Marina! Ja, ouma. Niet ja, oma niet. Hallo, mama. Kijk wie zie. Kijk wie zie, jou ma zie. Mijn zuster zie. Mami. Hey! Mijn vader is nog genoeg. Die lang begrafenisdrakjes. Marina, laat jou ma komt zitten. Oh, ze is moe gevliegd. En jij moet ze op je paal. Kijk naar jou, ik moet namens jou. Kom, zit. Vader. Oh. Mijn jenne. Sê my, hoe gaan dit met jou? Ag, soos mami kan sien is ek maar bietjie spekvet. En gesond en op die paal soos ouma mos Ek maar. kan so sien. Ja. Ek met jou, my suster? Huh? Hoe gaan dit met jou? Ach, wat? Het kan eens maar zeggen, mijn zuster nog steeds zelf dik broken, getrouwd met niks. Hij denkt leer binnen. Hy nee, sis. Dit gaan maar elke dag so. Ja, wat? Worry, mijn zuster, ik wil niet die atmosfeer bederven, nie, maar ik kijk nu naar je zak wanneer we daar staan. Waarheen is je op pad met hem? Hy nee, sorry. Het ons aan die ooreengekom ek gaan so 'n paar dae bly hier so by jou nie? Dis vir 'n kuier. Veral nou dat my baby 'n baby kry. Ja, maar tussen al die baby's wil ik nog steeds weten, mijn zuster. Hoe lang? Want daar is ik meer naar blijzakken, niet een keierzakje. Vir hoe lank kuier mami? Ek het gedink vir so 2 tot 3 weke my baby. Hey!
Ja, daar zit nou. Hoe nou, Sari? Nee, mijn zuster, het gaat niet werken. 2 tot 3 weken is hopeloos te lang. Weet je, ons overleeft maar net. Fabi Marina. We suffering from day to day eating what we have. Maar het gaat maar moeilijk. Maar hou vast, moet niet worry nie. Goed, vertrouw me bij vader om zo dagelijks voor ons ietsie voor te zetten. Maar zo makkelijk. Zo. Dat is voor mij? Hij was nu nodig. Wat zal dat nou wees? Een brief van Oorsee. Jee. Hey! Amanda Williams, ik ken jou net zo, mijn zuster. Haast het nou. Hoor je maar, je zit niet zo. Gaan kijken je broer achter, mooi schoenen gemaakt. Je maag blijven voor een maand. Is een maand eruit. Ja? Hi, goeienacht, binnenkant. Naand, zo. Hi, naand, jong Zo, dat is meisje. oké. Wanneer kom loer het een beetje aan? Hi, Sari. Je laat weer bij aan die eerst onze gast het gekomen. Wie ons, gast? Goeienacht. Mijn naam is Sylvia Jansen. En jouw zuster is van mijn zuster. So dat maakt van ons die 3 zusters. Oh, 3 daar is die fout. zusters. We blijven samen bij die 3. Daar is die fout, Sylvia. Mijn zuster is bij me, ons dus alleen, ons kennis ouders. Jij moet gaan, ons is bij hem. Ik zie je morgen ogen niet. Ik laat hem Goeienacht. Zij. Nacht, Sylvia. Hi. Ik ken nie waar nie, maar ze laat my dink aan my 4 maanden in Holland. Wat het dan in Holland gebeur, mami? Net so mens geken. Besige buurvrou. Ten minste jouw buurvrouw gewazen van Holland. Sylvia is niet te hol zonder die land. Zij is mijn bezige buurvrouw elke dag. Mijn zuster, jong, Amanda Williams. Bij welkom, mijn zuster. Ik kon niet wachten hier gekomen. Nou, het ik als gehoord. Holland. Ja.